Wij besluiten het Binnenlands Nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt voor 24 uur vanaf vanavond 19:30. Een groot deel van ons gebied zal droog blijven. Op sommige plaatsen komen er perioden met lichte tot soms kortstondig matige regenbuien voor, die mogelijk gepaard gaan met windstoten. Aan het eind van de nacht ontwikkelt zich plaatselijk nevel of mist, voornamelijk in bosrijke gebieden. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat het morgen lokaal winderig wordt met enkele windstoten.